check 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos a realizar el test. O aquí Mike atrás, ¿me escucha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dios, 3, 4, 5, 6. Você tá ok? Bom.
Nee, dat was dan mijn collega. Wij gaat met mijn collega. Ben er ook geweest? Nee. Ik ben de beheerder van deze begraafplaats. Ja. Dus ik was daar nog vanmorgen druk mee. Ja, zat ik op de laatste dingen. Om 7 uur was ik hier nog om blad te blazen. Zo, dat is een lange dag voor u. Ja. Gisteren heb ik ook de puntjes nog even op hier gezet. Maar het ziet er gewoon heel netjes uit. Ja, en donderdag hebben we heel veel plezier gehad. Want er waren 15 man van de keuken. Wauw. En die hebben dus... Ja, die hebben dus uiteindelijk het hele lijstje wat ik had, hebben we daarmee afgelegd. Ja, dat is heel fijn. Dus bijvoorbeeld hier lag te weinig grind in de graven en langs de pad enzovoort. En we hadden daarachter te veel grind. En dat is netjes verplaatst. Dat we dus met mensen eerst het grind hier allemaal weer aangevuld. Daarna de graven schoongemaakt, wat nodig was. Ja. En toen geschilderd en één stuk of 4 mensen die zijn al vanaf het begin bezig geweest om de muren weer wit te schilderen. Wij zijn de 6. In den arm! Geweer!
Zet af. Geweer. Presenteer. Geweer. Zet af. Geweer. Op de plaats. Rust. Test 1, 2, 3, 4. Gaat het wel? Nee, gaat niet aan. Test 1, 2. Test 1, 2, 3. Test. Ja. Test 1, 2. Test 1. Ja. Excellenties, genodigden, geachte aanwezigen. Al sinds 1946 herdenkt het Koninkrijk der Nederlanden op 4 mei tijdens de nationale herdenking zijn oorlogsslachtoffers. Sinds 1961 worden tijdens de nationale herdenking ook de slachtoffers van oorlogssituaties en vredesoperaties waarbij Nederland betrokken was na de Tweede Wereldoorlog bedacht. De organisatie van de nationale herdenking was oorspronkelijk een particulier initiatief. In 1946 namen de Commissie Nationale Herdenking, die voortkwam uit het verzet, daarin het voortouw. Deze commissie stelde ook de richtlijnen op voor de lokale herdenkingen. In Nederland vindt de nationale herdenking sinds 1961 plaats bij het Nationale Monument op de Dam. In Curaçao hebben we sinds 1957 het door Federico Carasso ontworpen Monument voor de Gevallenen aan de Ruiterkade en sinds 2007 de kranslegging op de oorlogsgraven op de militaire begraafplaats hier aan de Rode Weg. Sinds 1974 hebben scouts een formele rol bij de kranslegging bij de nationale herdenking op de Dam. Scouting Nederland bestond al voor de Tweede Wereldoorlog en werd in 1941 verboden. Na de oorlog werd bekend dat veel scoutinggroepen illegaal zijn voortgezet en veelal kleinschalig verzet hebben geboden aan de bezetter. Het verheugt mij daarom dat ook hier op de militaire begraafplaats de scouting een rol heeft bij onze nationale herdenking. Zij zullen assisteren bij de kranslegging. Er zullen straks 8 kransen gelegd worden. De krans heeft een eeuwenoud symbolische betekenis. Het is een oneindige cirkel. De cirkelvorm van de krans is een van de meest gebruikte symbolen. De krans is een gesloten cirkel zonder begin of eind. Daarmee geeft hij de oneindigheid van een kringloop, leven, tijd, oneindigheid aan. De kringloop van leven en dood, tijd en oneindigheid. Met de kranslegging herdenken we hen die in de kringloop van het leven voortijdig zijn heen gegaan. Vrijheid is een van de meest waardevolle, maar tegelijkertijd meest kostbare aspecten van ons bestaan. Het is de zuurstof van de ziel, de drijvende kracht achter vooruitgang en het fundament van een rechtvaardige samenleving. Echter, laten wij eerlijk zijn, vrijheid vraagt veel, kost veel. Op individueel niveau
vereist vrijheid vaak moed. Het vergt moed om onze eigen stem te laten horen, om te staan voor onze overtuigingen en om te leven naar onze waarden. Zelfs als dat betekent dat wij geconfronteerd worden met tegenstand en veroordeling. Het vereist ook moed om de verantwoordelijkheid te dragen voor onze keuzes en om te strijden voor onze rechten. Maar de prijs van vrijheid gaat verder dan individuele moed. Ze omvat ook collectieve offers. Denk aan de ontelbare mannen en vrouwen die door de geschiedenis heen hebben gevochten en gestreden voor vrijheid. Soms met hun leven als prijs. Ik zag onlangs een documentaire van Noureddin Kaddouri, een TU-student in Delft, waarin hij zijn eigen verhaal vertelt. Hij was jong en op zoek naar vrijheid, maar vond dit niet in Syrië. Op zijn 24e is hij gevlucht om ergens anders vrijheid te vinden. Zijn zoektocht vergde offers. Hij moest zijn familie en zijn land achterlaten. Zijn ouders offerden hun vrijheid op voor zijn vrijheid. Hij zei onder andere: ik heb een lange reis moeten maken, een emotionele achtbaan van verdriet, hoop en wanhoop. En nu uiteindelijk voel ik tevredenheid over de vrijheid die ik hier heb gevonden in mijn nieuwe land. Er zijn talloze verhalen zoals deze, over mensen die opkomen voor zowel hun eigen vrijheid als die van anderen. En ze zijn van alle tijden. Deze plek en vele militaire begraafplaatsen over de hele wereld getuigen op een indrukwekkende wijze van deze strijd voor vrijheid. Ze herinneren ons eraan dat vrijheid nooit vanzelfsprekend is en soms het hoogste offer vereist. We staan hier op een geheiligde grond, waar onze collega's militairen hun laatste rustplaats hebben gevonden. Hier kunnen wij als het ware tastbaar voelen wat de prijs is die soms betaald moet worden voor vrijheid. Het vereist hard werken, vraagt offers en is heel erg breekbaar. Van binnen kunnen wij allemaal vrij zijn. We zijn vrij om te denken wat wij willen, maar vrijheid is niet onbeperkt. In het vrije land, zoals Nederland of Curaçao, vergeten wij vaak de waarde van vrijheid en beseffen wij niet altijd wat de prijs ervan is. Vrijheid kost namelijk inspanning. Het vereist een voortdurende toewijding. Het vraagt om educatie, bewustwording, luisteren naar anderen en sluiten van compromissen. Maar laten wij niet vergeten dat de prijs die wij betalen voor vrijheid altijd de moeite waard is. Want wat is het alternatief? Een wereld waarin wij onze stemmen smoren, waarin wij gedwongen worden om te leven volgens de wil van anderen, waarin onze rechten worden geschonden en onze waardigheid wordt genegeerd. Nee, dat is geen wereld waarin wij willen leven. Vrijheid mag dan kosten met zich meebrengen, maar de waarde ervan is onbetaalbaar. Laten wij dus blijven vechten voor vrijheid, met moed, toewijding en vastberadenheid. Laten wij de offers van degenen die ons zijn voorgegaan nooit vergeten. En laten wij ons blijven inzetten voor een wereld waarin vrijheid voor iedereen een realiteit is.
En laten wij ook bidden. Dat de namen van deze vredesstrijders, maar ook de anonieme slachtoffers van oorlog en geweld, van toen en van nu, voor altijd voortleven in onze herinnering. Dat zij rust mogen vinden in de vrede, waarvoor ze zo moedig hebben gestreden. En mogen deze herinnering ons allen inspireren om actief vrede en vrijheid te bevorderen en te beschermen in onze wereld. Ik verzoek u om 2 minuten stilte te houden, indien mogelijk staand. Het geel. Geef. 8. Presenteer. Geweer. Tamboer. Stil. Tamboer. Doorgaan. Zet af. Geweer. Op de plaats. Rust. Dan zullen we nu overgaan tot de kranslegging. Het geel. Geef. 8. Over. Geweer. Hare Excellentie, de gouverneur van Curaçao, namens de Koningsrijksregering.
De waarnemend minister-president van Curaçao namens de regering van Curaçao. De commandant der zeemacht in het Caribisch gebied namens de krijgsmacht en de kustwacht van het Caribisch gebied. De commandant en eerste officier VKC namens het Vrijwilligerskorps Curaçao. De Veteranenvereniging Curaçao. Ja, even wachten. De Koninklijke Vereniging van Nederlandse Reserveofficieren. Het contact Oud-Mariniers Caribisch gebied. Waar moet deze kroon gaan? Niet maar. Wacht even. En de Stichting Militair Erfgoed Curaçao.
Dan zou ik nu graag tenslotte de gelegenheid willen geven aan de heer Mackay om een bloemstuk te leggen op het graf van zijn familie. Zet af. Geweer. Op de plaats. Rust. Dan is hiermee een einde gekomen aan de herdenking op de militaire begraafplaats aan de Rode Weg. Dat zij mogen rusten in vrede. Ik dank u voor uw aanwezigheid. Het geheel geeft 8. Presenteer geweer. Zet af. Geweer. Op de plaats. Rust. Oké.